belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De tijd dat mensen in quarantaine moeten wordt 10 dagen, dat zegt epidemioloog Issy Gerstenbloed van de GGZ in een videoboodschap. Er is niet voldoende capaciteit om al deze mensen te testen. Ik bied mijn verontschuldigingen aan voor de onduidelijkheid, aldus Gerstenbloed. Bij de laatste persconferentie op 17 januari werden de quarantaineregels versoepeld en mochten mensen na 7 dagen uit quarantaine als ze negatief getest waren. Waar we geen rekening mee hebben gehouden, is dat we geen duidelijk beeld hebben van de aantallen positieven, aldus Gerstenbloed. Het testen op de 7e dag hebben we moeten stoppen en moeten terugdraaien naar 10 dagen, zegt Gerstenbloed. Een 33-jarige man is veroordeeld tot een jaar voorwaardelijke gevangenisstraf en 100 uur taakstraf voor de verkoop van drugs aan Nederlandse militairen. De verdachte kreeg via WhatsApp bestellingen binnen voor cocaïne, marihuana en ecstasypillen. Tijdens het onderzoek kwam de naam van de man naar voren. Bij een huiszoeking werden drugs gevonden. Ook werd de telefoon van de dealer in beslag genomen. Daarop werden verschillende video's van drugs gevonden die de man via WhatsApp naar de militairen stuurde. Zij gaven vervolgens hun bestelling door. De verdachte leverde 3 keer per week drugs bij marinebasis Parera en bij Zanzibar. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para Sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento que você comini abo. Op het gebied van IT, financiën, werkprocessen, personeel, leiding, aansturing, verantwoording en transparantie valt er binnen de Belastingdienst van Curaçao veel te verbeteren. Dat is een van de conclusies van de doorlichting bij de belastingorganisatie die onlangs is uitgevoerd. Volgens minister van Financiën, Javier Silvania, scoren de inspectie der belastingen en ontvanger van Curaçao een onvoldoende in de doorlichting. Het doel van de doorlichting was te onderzoeken op welke wijze de Belastingdienst kan worden geprofessionaliseerd. Een man heeft gisteren de hand aan zichzelf geslagen. Die deed hij op zijn werk, dat melden diverse media. Zijn collega's bij het beveiligingsbedrijf Pan American del Protección Curaçao zijn behoorlijk aangeslagen. Zij ontdekten het levenloze lichaam in een plas bloed. De man sloot zichzelf op in een van de geldtransportwagens en maakte met een vuurwapen een einde aan zijn leven. De politie heeft de zaak in onderzoek. Het multidisciplinair team op zee heeft de afgelopen dagen verschillende vaartuigen bij de best bezochte baaien en stranden gecontroleerd. De meeste vaartuigen houden zich aan de maatregelen en hebben hun scheepsdocumenten op orde. Dat meldt de kustwacht in een persbericht.
Gedurende deze controles heeft het multidisciplinair team een aantal processen verbaal moeten opmaken voor eigenaren van de voertuigen die zich niet aan de COVID-19-maatregelen hielden of hun scheepsdocumenten niet op orde hadden. Het doel van deze controles is om te garanderen dat mensen zich aan de maatregelen houden die door de regering zijn vastgesteld om te voorkomen dat COVID zich verder op ons eiland verspreidt. Zo is samenscholing op zee, pieren, floties en op vlotten niet toegestaan. Staatssecretaris Alexandra van Huffelen van Koninkrijksrelaties en Digitalisering heeft een verzoek ingediend om het Tweede Kamerdebat over de PES-eilanden opnieuw uit te stellen. De commissie besloot eerder het voor 19 januari geplande debat te verplaatsen naar 23 februari. Van Huffelen werd zo in de gelegenheid gesteld om zich in de dossiers te verdiepen. In een brief aan de Tweede Kamer vraagt de staatssecretaris nu opnieuw om uitstel. Om persoonlijk kennis te maken met de inwoners en bestuurders van het Caribisch deel van ons koninkrijk wil ik zo spoedig mogelijk alle eilanden bezoeken, schrijft Van Huffelen. De eerste mogelijkheid daarvoor is in februari. 3 cruiseschepen zullen morgen in de Curaçaose haven aanmeren. Het gaat om de Norwegian Epic van Norwegian Cruise Line, Aida Sol van Aida Cruises en Celebrity Equinox van Celebrity Cruises, aldus Curaçao Ports Authority. Samen hebben ze een maximale capaciteit van 10.724 cruisepassagiers, maar door de pandemie zullen er veel minder cruise-toeristen aan boord zijn. De rest van de maand zullen nog 6 cruiseschepen ons eiland aandoen, waaronder Explorer of the Seas, Crystal Serenity en Celebrity Silhouette. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.